Bij het Glazen Hoes op het Zeiland hellen DJ's Giel Belen, Koen Zwijnenberg en Paul Rabbering in de weken van de crisis rond 12,3 miljoen euro op voor de strijd van het Rode Kruis tegen diarree bij Bern. Op alle fronten wie het neffens stuurde 3FM een recordeditie. Dat het nog weer hoog is, had ik eerlijk gezegd niet verwacht. Want het is al zo hoog. Ja. Het heeft ook te maken met de toegenomen mogelijkheden om iets te volgen. Je kan nu ook via je iPad of je mobiele telefoon. Of er zijn allerlei manieren om de actie te volgen. En daar zit denk ik ook wel een deel van de verklaring van de groei. Maar liefst 84% van alle Nederlanders van 10 jaar en ouder had op een ene woordenwijze wat mij kregen van Serious Request 2013. Dat blijkt uit cijfers. Komt wel op een bereik van 12,3 miljoen mensen en er binnen er 200.000 meer als het hier ervoor. Ja, wat wij graag wilden is laten zien, Leeuwarden, Friesland zijn gastvrij, we ontvangen jullie en dat is allemaal hartstikke goed gelopen. En dat is een mooi bijeffect voor ons, maar dat is alleen maar omdat de actie zelf ook zo goed was. Het was voor de horeca een fantastisch mooi feest. Restaurants zaten helemaal barstensvol, de sfeer was hartstikke goed. En de winkels hebben er iets minder van geprofiteerd dan we van tevoren hadden verwacht. Want? Men komt toch voor het feest. Nee, de jeugd gaat niet massaal te winkelen. Nee, absoluut niet. Serious Request leveren Gorstad Enschede hier een economische impuls op van 20 miljoen euro. De gemeente Ljouwert is nog druk met de evaluatie en kan daarom net eerder als een paar weken een inschatting maken wat het de ondernemers opleveren had. Maar dat het positieve effecten had, daar is Els van uitzoeken. De veiligheid, dat is prima gegaan. We hebben draaiboeken gemaakt, deels op basis van de Elfstedentocht. Allemaal goed gegaan. Dus we gaan natuurlijk evalueren wat nog beter kan. Maar het was natuurlijk voor 99% een groot succes. Ik denk dat we meer dagjesmensen zullen krijgen en meer mensen die verbaasd zijn over de mooie stad Leeuwarden. Als je een keuze moet maken en je woont in Den Haag en je denkt, goh, wat zal ik naartoe? Leeuwarden is positief in het nieuws, dus de keuze zal ook zeker op Leeuwarden komen te vallen.